Ik ben elke keer weer voldaan na een training. Altijd weer. Ik ben Lisa, ik kom uit Bolsward en ik doe aan bodybuilding. Bodybuilding zorgt ervoor dat je echt tot het gaatje gaat. Je wilt tot een bepaald punt komen, je wilt op een podium staan. Daarbij wil je winnen. En daarvoor moet je heel veel voor doen. En ik hou daarvan, doelgericht werken. Je hebt bodybuilding in verschillende soorten. Je hebt bikini fitness en daarmee, dat is zeg maar de het vrouwelijke vorm van bodybuilding. Dus je staat op het podium met hele hoge hakken, een hele mooie glitterbikini en daarmee doe je poses. Dus dan poseer je voor een jury en die jureert je eigenlijk op je lichaam, dus het is een soort vleeskeuring. Met volle vertrouwen, ze was helemaal ready, zei ze, Lisa Bierman. Ik was vroeger echt een heel onzeker meisje eigenlijk. Vond ik mezelf nooit goed, ik vond mezelf altijd te dik. En heb echt wel 50, 60, weet ik veel, hoeveel diëten geprobeerd. Alles wat je maar kan benoemen, koolhydraatarm, shake, ziekenhuisdieet. Maar ik viel wel af, maar ik vond het nooit, het was nooit zoals ik het voor ogen had. Dus ja, nou ja, toen begon ik natuurlijk al met sporten, toen zag het er allemaal al wat beter uit. Maar door deze sport ja, vind ik wel echt inderdaad dat alles is beter geworden, alles is goed. Dat is precies zoals ik het in mijn gedachten had. Hoe volle trainst dan nou? 6 keer in de week voor mijn eigen krachttraining. Nou, dat doe ik 5 keer en daarbij doe ik nog een groepsles. Samen 6 keer. En ik geef nog 6 keer per week zelf groepsles. Dus dat gaat buiten mijn trainen om. En is dit nou ook nog leuk om te doen of draait het alweer om het einddoel? Nee, het is sowieso leuk. Het is mijn hobby. En hoeveel discipline moet je hebben? Heel veel. Want soms zit je lekker op de bank. Of heb je een werkdag gehad van 10 uren. In mijn geval. En dan moet je dan nog 1,5 uur in de sportschool doorbrengen. Terwijl je denkt van, oh, die bank ziet er ook wel aantrekkelijk uit. Maar ja, doelen hè, je wil wat. En wat maakt het dan dat je die knop wel omzetten kist? Ik heb gewoon superveel discipline. Voor mij gaat het er gewoon om dat ik mijn doelen wil bereiken. Dus dan ga ik er ook echt voor. Als ik echt voor ga, dan ga ik er echt voor. Ja, mijn moeder die is alcoholist, al vanaf kleins af aan. Daardoor op een gegeven moment werden mijn zusjes en ik uit huis geplaatst. Door een manipulatie van mijn moeder. Die zei dat mijn vader dus niet voor ons kon zorgen. Of, ja, die vertelde gewoon allemaal dingen wat niet waar was. En daardoor zijn wij ook het huis uitgeplaatst. Verschillende pleeggezinnen en kindertehuizen gezeten. En ja, veel alleen voor gestaan, zeg maar. Mijn hele leven vanaf mijn 6e. Ik zeg dat ook heel vaak tegen klanten die ik train, bijvoorbeeld. Die willen stoppen, kunnen niet meer, kunnen nog wel. Dat zeg ik ook altijd. Je kan nog wel, ga gewoon door, je kan nog. Ik heb ook altijd door moeten gaan. Ik heb ook nooit kunnen zeggen van, ik stap eruit en ik stop ermee. Kan niet. Wist ik grutsk op die zelfs? Ja, zeker weten. Ik ben best wel trots, ja.